ukkel. Oké, nou, zij, Wouter Sanne, dit ding, wat dan ook. Zij, die zit er nog, zag er niet super goed. Maar ja, zij zou mij een account van level 11 geven, dat was... Oh, zo. Dat was dit account. Zou zij mij beloofd als ik 2 keer dus haar VL zou geven. Nou, voor mij is het geen probleem, want ik heb dus die hack, bla bla bla. Maar zij heeft mij dat account niet gegeven. En ik ga er waarschijnlijk even nu even spreken met mijn jongensaccount. Dus, nee, we zijn er weer. Alleen, ik heb dus het probleem. Ik kan haar niet berichten of wat dan ook. Maar, zij is dit dus. En... Ik kan er wel berichten. Nicky, kan jij jij kan haar wel berichten, hè? Ja. Maar dat wordt moeilijk, want dan kunnen ze het niet zien, weet je wel. Maar ja, ik zal kijken, even kijken wat ik haar allemaal heb gegeven. Heb je haar allemaal dingen, en heb je haar een eenhoorn ding gegeven? Nee, ik heb er met mijn hack, ik heb hem namelijk ook, heb ik er, hoe heet het, er veel gegeven. Ja, maar is dat een zwart shirtje met een hartje en... Wacht, ja, dit hè? Ik denk dat dit allemaal is. Ze heeft een soort raar staart, zo weet ik precies. Ja, ik weet het niet, want... Maar ik vind het wel gewoon love. En zij heeft mij dus lopen scammen. En dat vind ik wel een beetje jammer. We hebben eigenlijk wel nog wel beelden van dat ze ons scamde en van chat en zo. Alleen, die werken niet of zo. Wat was er ook weer mee? Die kan ik niet openen. Ik zou ze ook niet in een video kunnen proppen. Maar ik had haar dit ook gegeven een keer. En toen had ze ook al niet gescamd. Toen is ze me niet verwijderd. En toen had ze mij ook gescamd, bedoel ik. Of zo? Nee, ja. Iets in die richting. En dan had ik haar een hele look gegeven. En ja, toen heeft ze me ook lopen scammen. En ja... Nou, zoals jullie al weten is dit... Nou, dat wisten jullie eigenlijk niet. Maar, dit is mijn jongensaccount. En ik dacht, weet je... Ik laat het hier gewoon een beetje zien. Want ik vind het gewoon niet fijn als iemand mij loopt te scammen. Dus daarom ga ik haar ook gewoon op YouTube zetten. Ondanks dat ze dat misschien niet wil. En ja, nou dat was het wel eigenlijk. Ik zal gewoon één ding zeggen, meld allemaal Wouter Sanne hartjes ding. Ik zal haar naam anders wel in de beschrijving zetten. En Hoe heet dat, als je ooit nog een scammer mocht tegenkomen, drop de naam dan heel even bij de reacties, want dan kunnen alle mensen daar ook rekening mee houden. ja, en ja, dat was het.